Martijn, had je dit verwacht? Nou, niet verwacht, wel gehoopt, dat zeker. Maar nee, het komt als een hele mooie verrassing. Want eigenlijk vanaf het begin af aan maakte jij de koers, toch? Ja, eigenlijk dat we het strand opkwamen, toen reed Ivo Slik direct weg. Dus ik dacht, ik ga gelijk mee kijken wat er gaat gebeuren. En toen bleven we al heel lang samen, maar uiteindelijk ben ik toch weten weg te komen en weggebleven. Was het ook een beetje je strijdplan? Ja, dit was voor mij wel een manier hoe ik kon winnen. Dus ik wilde eigenlijk voor het kippend weg zijn, dat ik daar wat ruimte heb. En dan voor de wind, ja, dan moet ze zo hard fietsen om het bij te houden. Dan in mijn hoofd had ik zoiets van, dan kan ik wegblijven. Hoe belangrijk is deze overwinning voor je? Goh, ja, het is mijn eerste op het strand en dan gelijk de grootste strandwedstrijd die er is. Het is heel mooi dit. En het laat me zien dat ik goed in orde ben en klaar ben voor het wegseizoen. Dus het is een hele mooie overwinning, hier ben ik blij mee. Want ga je nog meer strandraces rijden of ga je je volop focussen op het wegseizoen? Nee, ik denk dat dit de laatste was van dit seizoen. We gaan met een ploeg in Antalya rijden. En dan tijdens het NK zitten we op trainingskamp met de ploeg. Dus ik ben bang dat ik niks meer kan rijden. Maar de weg, dat is uiteindelijk waar ik op focus. Dus daar ga ik volledig op inzetten nu. Even voor de leken, last but not least. Maar deze strandrace, is dit een soort van Parijs-Roubaix van de strandrace? Zonder de kasseien, dat wel. Maar deze strandrace die bestaat al zo lang. Dit is een van de eerste die er was. En als je ook kijkt naar de aantal deelnemers die er zijn, dit is gewoon de grootste strandrace die we hebben. Dus ik denk dat je het wel de Parijs-Roubaix van de strandrace kan noemen. Een monumentje zou ik zeggen. En dan de Noord-Hollander die een Noord-Hollandse strandrace wint. Dat is ook wel mooi, toch? Ja, zeker. Ja, heel veel dichter bij huis ga ik geen strandrace vinden. Dus het is heel mooi dat ik die win.